Bonjour à tout le monde en een brand nieuwe video. En dat is mijn Frans. Het maakt niet uit, ik doe het gewoon in het Nederlands. Jongens, welkom bij een gloednieuwe video. Mijn naam is Alwin en vandaag staan we bij Fort de la Chalatreuse. Nou, we zijn binnen, jongens. Nou, hoe groot is het dan dat je mensen zien of zo? Groot. Heel groot. Het is nu al gewoon de eerste paar seconden diepen, is het gewoon echt nu al een adembenemend pand. Dat zeg ik het zelf. Ik kan heel weinig YouTubers opnoemen die hier nog niet geweest zijn. En ik denk dat ik een van de laatste ben die hier... Ik weet niet of Sieke hier geweest is, nogmaals. Schoofd is hier wel geweest. Stuk TV, Anthony. Meerdere mensen hier geweest. En ik dus als laatste, maar hey, kijk even mee, man, gast. Ik bedoel, kijk deze gang al vast. Dit is echt lijf, man. Gewoon, je weet wat dit was überhaupt, hè? Was het een kamer of zo? Ik heb gehoord een klooster en daarna een fort en dergelijke, maar... Oké. Ja, met allemaal dezelfde kamers en zo. En ik weet niet waarom ik achteruit loop, ziet er wel stoer uit, maar... Ja, dit is eigenlijk steeds hetzelfde, jongens. Dit is... Dus. Er zijn dus sowieso mensen. Ja, ik weet wel zeker dat hier mensen... Ik weet zo niet, laat het zo zeggen. Ik weet niet of ze hier nu zijn, maar... Ik weet sowieso dat hier af en toe wel eens mensen zitten. Ja, goed, ik weet het echt niet. Ik loop maar gewoon ergens heen. Anthony, mag ik voor jou de stift even? Want natuurlijk jongens, ik was vorige keer bij Sanatorium de Basiel. En toen wou ik dus ook mijn naam schrijven, want toen was ik de stift vergeten. Dankjewel, mijn assistent. Vandaag ga ik mijn naam hier vereeuwigen. Ik moet wel mijn handen doen natuurlijk, en ik heb de mensen er niet bij. Welke datum is het, boys? 14 september. Wat doe ik met deze clip? Dit. Nogmaals, jongens, daar staat het. Alweer Maas, 14 september 2017. Hashtag lab. Met het kaartje van Anthony erbij. Ik neem aan dat dit de wc was. Dat dit pompenbakken waren, dat daar wc's waren. Nee, ik moet maar eens even kijken hoe dit achtergelaten is, jongens. Vol met graffiti overal. Hier de wc's ook. En ik hoorde net dat hier ook een paar servers zitten. Dus ja, ik ben benieuwd of hun een beetje boos zijn dat wij hier zijn. Maar ja, weet je, we doen eigenlijk niks fout. We proberen gewoon een leuke video te maken. Dat is ook wel lijp, man, hier. Wel mooi uitzicht, man, als zeg ik het zelf. Nog eentje naar boven, boys. Hoeveel kunnen we eigenlijk? 3, 4. Tot op het dak. Oh shit. Vier etages hoger staan we dus op het dak.
van een van de gebouwen. Ik zal je vertellen, jongens, ik heb net jullie laten zien hoe het eruit ziet. Dit is een heel mooi uitzicht. Holy shit! Ooh, baby, on the track, I'm going vroom vroom. Try and catch me when I pull up in a zoom zoom. Oh nah, please don't make that call. We don't want no cars, they ain't ready for the cause. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom vroom. Try to catch me when I pull up in a zoom. En daar ondertussen is een fotoshoot aan de gang. Wie weet plakt hij de foto eronder, geen idee. Kijk ons model, kijk en blij zijn. Even mijn petje op. Vergeet allemaal niet te abonneren op mijn kanaal, op Bjorn's kanaal. Zeker op zijn kanaal, zeker. Je moet er echt wat voor over hebben, hoor, als jij views wilt halen op YouTube. Pas als je hier op het dak gaat staan, besef je eigenlijk hoe groot het hier is. Echt, ik meen het, jongens. Ik sta nu, ik denk, 4 of misschien wel 5 etages hoog. Ik heb wel hoogtevrees, maar nu valt het nog wel mee omdat je gewoon op een goed verstevigd dak staat. Maar hey, het is wel echt een enorme hoogte. Oh shit! Wat wil ik aanwezen, jongens? Maar in ieder geval, ik zet deze vlogcamera even uit. En dan gaan we nu, als het goed is, naar een ander gebouw. Want ik zeg het je ongeveer, deze gebouw is ongeveer wel allemaal hetzelfde. Dus ja, dan blijven we filmen. En ik ben niet echt zo'n goede YouTuber dat ik meerdere kaartjes heb. Dus een beetje zielig. Maar goed, eigenlijk was het helemaal niet gepland op de checken. Maar ik keek net eventjes rechts en toen zag ik hier een deur. Ik weet niet wat voor deur is dit. Wat is hier? Weet je dat? Geen idee. Geen idee? Nou, ik ga toch even kijken, hoor. Nee, maar nooit wie hier binnen zit natuurlijk. Ja. Hallo meneer. Hallo. Hoi. Oh shit, dat gaat ver. We hebben heel erg licht eigenlijk. Nou goed, eventjes opgeschakeld naar Nightshot, omdat het pikdonker is. Maar we hebben een lamp bij, dus dat komt eventjes goed uit. Maar je hoort het ook een beetje aan mijn stem dat hier een enorm echo is. En ik weet niet wie er binnen is. Misschien staat er nu iemand gewoon met ons te lachen of staat er iemand naar ons te kijken. Maar ja, dit is echt wel heel vet. Maar we hebben nu een lamp gemonteerd op mijn camera. Nu kunnen we ongeveer een beetje beter kijken. Maar laten we niet verder gaan. De dood zijn hier te zijn. Ik weet het, in het gevangenis of zo. Ja, ik heb geen idee waarvoor die strepen staan, maar dat zou wel kunnen staan voor een aantal moorden. Dat weten we niet. Deze hele gang gaat helemaal door. En ik zweer je, als ik hier creepy muziek bij zet, wat ik nu doe. Juist, dat is wel goede muziek, denk ik. Als je deze, ik zweer je, als je dit 's nachts doet, nou, dan zou ik zelfs het eng vinden. En ik ben wel wat gewoon, hoor. Holy hell. Ik had het net over creepy gangetjes. Nou, hier zie je zelfs het einde niet van. Dus ik denk niet dat je hier s'avonds in wil lopen in je eentje. Ik weet ook niet waarom ik dat zou doen, maar ja, deze voor mij doen we even. Zeg. Yo, hoe de fuck kan die bom daar groeien? En daar. Hè? Dat is, vind ik toch even een partij vreemd, hoor, dat die bomen daar ineens groeien. Wat de heck? Oh, wat de hel. Nu zijn we aangekomen bij ongeveer 4, 5, 60 gebouwen. Het maakt niet uit, wij gaan hier naar boven. Maar wat ik nog eerst even wil zeggen, is dat hier een soort van, ik weet niet, een soort van weg is gemaakt. Dus ik vermoed dat hier dus vroeger auto's of vrachtwagens reden, of wat, weet ik veel wat. Die reden hier dus door. Maar ik zat net te denken van, eigenlijk kan dat niet, want zoals je hier ziet, is dat geen weg meer, dus ja, dat is een beetje moeilijk. Maar goed, laten we gaan kijken boven. In dit geval ziet er wel vet uit, vind ik. Dat zeg ik wel eerlijk. Oh shit. Ik kan niet volgen. Kijk die gangen, man. Durf je het aan? Wow, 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 wow. Dit is raar. Dit is raar.
the fuck? Wie zit er dan kaas aan? Zit hier onze fok of zo? Dit vind ik wel raar hoor. Paranoia. Zou die pas aangestoken zijn? Geen idee. Nou, wat? Ja goed, dus niet dat ik bang voor van een kaarsje of zo, maar het is best raar dat hier één kaarsje staat en niet heel de trap vol dan, weet je? Als je een kaarsje zet, doe dan heel de trap. Beetje romantisch blijven. Yo, ik denk voor wie dat kaarsje is, man. Kijk hoe we net tegenkwamen. What the fuck? Om even heel eerlijk met jullie te zijn, ik kwam met een goed gevoel hierheen en met heel veel nieuwsgierigheid. Maar nu ik hier al een tijdje ben, denk ik ook van, ja, is het dit eigenlijk, weet je? Het is eigenlijk steeds hetzelfde. Deze gebouwen die zijn eigenlijk steeds hetzelfde. En ja, we hebben nu eentje bezocht en nu is het mij al klaar eigenlijk. Tenminste, we kijken nog wat we tegenkomen. We lopen wel die kant terug op. Juist. En we zijn hier maar weer bij het einde van de video aangekomen, jongens. Hopelijk vond je dit een knettergekke video. En vond je dit nou een knettergekke video? Laat even 200 likes achter. Je kan me volgen op social media, Instagram, Snapchat. Wat is er nog? Facebook, Twitter. Allemaal links in de beschrijving. En volg die twee mannen achter de camera ook. Allemaal links in de beschrijving. Duim en zeg ik au revoir!